这是真的。嗯。Daar toen neem je niet zo'n ja, piano, kees is zo'n. Waar maar dat kan we daar deden, dat kan. Hey, maar ik kan zijn skip hoor. Dat kan niet, dat kan niet. Apa sih dia? 내가 혼자 잘라 왜 잘라 걸러네 자야드 감성 부위원이라니 같이 오면 오네 같이 오면 이거 있대